Zorgministers op bezoek. Een wethouder die plotseling opstapt. Spectaculaire vondsten in de ontdekte bunkers in Vlissingen. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Een andere vorm van spoedhulp en meer eigen verantwoordelijkheid. Dat staat in het maandag gepresenteerde regioplan om de Zeeuwse zorg bereikbaar te houden. De demissionaire zorgministers namen het plan in ontvangst in Kloetingen. Bij de overhandiging van het regioplan mocht geen pers aanwezig zijn. Maar reken er maar op dat de Zeeuwse Zorg, de Zeeuwse Zorgcoalitie, trots is. Zeeland loopt namelijk voorop met de samenwerking binnen de zorg en is dan ook de eerste regio die met een plan naar buiten komt. De zorg moet anders en dit is in het kort hoe. Goes en Terneuzen krijgen spoedpleinen. Dat betekent dat er een intensieve samenwerking komt tussen huisartsen spoedpost en de spoedeisende hulp. Ook de acute GGZ sluit aan. Het betekent overigens niet dat er ook echt 2 fysieke spoedpleinen komen. Daarnaast moet onze kijk op zorg anders. Als je denkt zorg nodig te hebben, kijk dan eerst wat je zelf kunt of wat je naasten kunnen doen. Kijk ook naar wat je wel kunt. Pas daarna kan er een beroep worden gedaan op een professional. En als laatste komen er campagnes. We moeten met z'n allen namelijk gezonder worden, meer in beweging komen en ook meer zelf doen. Alles wat helpt om uit dat ziekenhuisbed te blijven. Aanleiding voor dit regioplan is het personeelstekort in de zorg in Zeeland. Dat is met 20% het hoogste van Nederland. En er is ook nog een ander akkoord overhandigd maandag. Het inwonersakkoord Zorg Zeeland. Daarin staan de voorstellen van het burgerberaad. De 300 Zeeuwen die hebben nagedacht over oplossingen voor de zorg. Ik denk ook dat het iets is om trots op te zijn. En dat is iets waar wij als Zeeuwen natuurlijk niet zo heel erg ons gemakkelijk bij voelen. Maar het is wel echt uniek wat we hier in Zeeland met elkaar bereikt hebben. Want het is de hele zorg met alle 13 gemeenten samen, met alle zorgpartijen samen. En dan ook nog eens gefiateerd, zal ik maar zeggen, vanuit het inwonerakkoord. Dus dat is wel echt uniek. Dit eigenlijk wat er nu in Zeeland ligt, ook een voorbeeld van wat er in de rest van Nederland te wachten staat. Zeeland is niet uniek in de problemen, maar Zeeland loopt wel voorop met het handen ineenslaan. Dus het programma zoals het er nu ligt is zeker een voorbeeld. En dan gaat het vervolgens ook om, en daar zorgen wij dan voor vanuit het ministerie, dat daar ook geld voor beschikbaar komt om die plannen ook in de praktijk werkelijkheid te laten worden. Er moet sneller en beter gehandeld worden bij de bestrijding van de Aziatische hoornaar in Zeeland, zegt imker Aad van Hilst. In heel het land, elke provincie zorgt ervoor dat als er meldingen zijn, dat dat gelijk opgepakt wordt door professionals. En hier in Zeeland is het zo dat de imkers en de burgers, die moeten het melden. Die raken verstrikt in een wirwar van regeltjes. Dus dat loopt niet lekker. Dat terwijl het aantal nesten van de 2 centimeter grote bijeneter in Zeeland in een rap tempo toeneemt, zoals hier in Terneuzen. Hadden we in 2017 1 nest in Zeeland. Nu hebben we er inmiddels 300 en wij gaan volgend jaar naar een veelvoud daarvan. Het afhandelen van de meldingen moet dus op korte termijn verbeteren. Van mij part een provinciaal coördinator waar al die meldingen binnenkomen. En dan kun je met die opsporing ook veel adequater te werk gaan. Door zeespiegelstijging en zanderosie staat het voortbestaan van de Zeeuwse stranden onder druk. De stranden worden kleiner en dat is slecht voor zowel de kustverdediging als de economie. Daarom is er nu een onderzoek gestart om een oplossing te vinden. Onlangs heeft de onderzoeksorganisatie daar €5 miljoen subsidie voor gekregen. Dit is een beeld dat we regelmatig zien in Zeeland. En in de toekomst gaan we dat misschien nog wel vaker zien. Want de Zeeuwse stranden staan onder druk. Zeespiegelstijging komt eraan. Daar zullen we dus meer op moeten gaan doen om dat in staat te houden. Dat kunnen we op hele verschillende manieren doen. Maar we zullen in ieder geval meer zand voor de kust moeten gaan brengen. Een voorbeeld daarvan is zandsuppletie, het opspuiten van de stranden. Voor Zeeuwse gemeenten, zoals bijvoorbeeld Veren, zijn de stranden ook van groot economisch belang. Je ziet het, hè? Nu ligt er voldoende zand, maar het zand is echt van groot belang voor de gemeente Veren. Het heeft een grote economische waarde. Dus hebben we geen zand, ik heb ooit de slogan bedacht, zonder zand geen klant, maar dat is echt zo. SOURCE is een onderzoeksproject naar zandsuppletie dat een subsidie van €5 miljoen heeft gekregen. Want een breed strand is niet alleen belangrijk voor het toerisme, maar heeft ook met veiligheid te maken.
Ik denk dat we ons met z'n allen heel erg veilig voelen. En dat is ook terecht. We zijn heel erg veilig. Maar die klimaatverandering zet wel door. En die zeespiegelstijging, die zien we al en die gaat steeds sneller. Dus daar zullen we meer en meer op moeten gaan doen. Ja, het strand heeft het zeker zwaar, want dat hebben we al gezien. Hè. Het komt niet vaak voor. Maar afgelopen zomer natuurlijk dat de planken wegspoelen, de kortjes wegspoelen. En ineens is het ook zoiets van de toeristen. Wat is er aan de hand in Veren? Het is echt van groot belang dat het strand gewoon goed is in onze gemeente. U zag hem net nog aan het woord over de zandsuppleties, maar dat was wel een van zijn laatste klussen. Want wethouder Marcel Steketee van de gemeente Veren is dinsdag per direct gestopt. Hij verlaat de politiek. Intern hing zijn vertrek al langer in de lucht. Maar zijn partij Hart voor Veren probeerde het tij nog te keren. Vanaf het zomerreces kwam Marcel bij ons, gaf aan, joh, ik vind het hartstikke leuk mijn werk buiten. Alleen binnen in het gemeentehuis tijdens de vergaderingen, ja, ik krijg er heel weinig energie van. Nou, daar hebben we een aantal gesprekken met hem over gevoerd. Alleen dat heeft hem helaas niet op andere gedachten kunnen brengen. Hart voor Veren zit nu zonder wethouder. Maar wat nu verder? Ik hoop dat Marcel ook behouden blijft voor onze partij Hart voor Veren. Want daarvoor is hij gewoon een hartstikke belangrijke persoon. Maar we moeten eerst even kijken hoe nu verder. Wie Steketee op gaat volgen is nog niet bekend. Tegen een 38-jarige Vlissinger is woensdag in hoger beroep 12 jaar cel geëist. De man staat terecht voor de verkrachting van 4 vrouwen. Eerder kreeg hij bij de rechtbank in Middelburg 7 jaar cel. Verslaggever Mercy Kamermans was bij de zitting. De verdachte blijft bij zijn verhaal dat hij vrijwillig seks had met de vrouwen. Dat ze wisten waar ze aan begonnen en dat het een spel was, maar dat hij ze nooit verkracht heeft. Dat er geen sprake was van dwang. Nou, het Openbaar Ministerie denkt daar dus heel anders over. Die noemde de praktijken van de verdachte walgelijk en misselijkmakend en die vonden die 7 jaar gewoon te weinig. We spraken een van de slachtoffers over wat haar overkwam 5 jaar geleden. Ze leerde de verdachte kennen via een datingsite en de eerste afspraakjes waren gezellig. Ik vond hem natuurlijk er goed uitzien. We hadden een klik. En op een gegeven moment had ik zoiets van, oké, ik kan wel naar zijn thuis. Op een gegeven moment toen we naar de slaapkamer gewoon gingen en nog een filmpje kijken. Toen op een duur kregen we seks. En toen was het nog wel oké, want ik wou het toen zelf ook. Maar op een gegeven moment begon hij mij te slaan op mijn wang, een paar keer. En toen gaf ik aan van, dit wil ik niet. En toen moest ik mijn pols zeg maar zo achter me houden op het matras. En mocht ik niet bewegen. En hij ging wel gewoon door. En zelfs toen ik tranen liet, toen ging hij ook nog door. En ook toen ik zei van stop, ging hij ook door. En op een gegeven moment, toen ging hij mijn keel dichtknijpen. Zodat ik niks meer kon zeggen, zeg maar. Heel heftig. Uiteindelijk ben je dus weer terug naar huis gegaan. Ja, hoe ging het toen met je? Hoe voelde je je? Toen ging ik eigenlijk gelijk naar mijn kamer. Eigenlijk de deur dicht doen en een soort van opsluiten. Omdat ik bang was en omdat ik niemand wou zien eigenlijk. Want ik woonde begeleid toen. En toen was ik op een gegeven moment wel naar de kamer naast mij gegaan. En zij zag blauwe plekken bij mijn keel en in mijn nek. Je bent ook naar de politie gegaan. Wat hebben zij met jouw aangifte gedaan? Ja, ik heb mijn verhaal inderdaad dan verteld. En toen gingen ze dat onderzoeken, zeg maar. En dan gingen ze ook contact opleggen met hem. En toen bleek het al snel dat het 1 tegen 1 was. Maar toen hadden ze gezegd van, we kunnen niks voor jou betekenen. Toen zijn ze toch verder gaan onderzoeken. En ja, al gauw ben ik gebeld. En toen zeiden ze van, ja, er zijn er nog 6 die zo dapper zijn geweest om een melding te doen. Normaal gesproken zou er over 2 weken uitspraak gedaan worden door het gerechtshof. Maar dat gaat niet gebeuren. Want vanmiddag tijdens het pleidooi van de advocaat van de verdachte heeft zij de voorzitter van het hof gevraagd. Zij vond dat zij zich partijdig gedroeg en er was een grimmige sfeer. Er werden wat opmerkingen heen en weer gemaakt. En de wrakingskamer die daarover moest oordelen, die heeft het wrakingsverzoek gegrond verklaard. Dat betekent dat de voorzitter van het hof vervangen moet gaan worden. En dat de zaak vanmiddag is stopgezet. Dus er moet iemand nieuws komen. En ja, die uitspraak gaat dus nog wel even duren.
Een soort Pompeii, maar dan in Vlissingen. Zo noemen Stichting Bunkerbehoud en de Walcherse Archeologische Dienst de vondsten in een woensdag uitgegraven bunker uit de Tweede Wereldoorlog. Normaal zijn nieuw ontdekte bunkers compleet leeggeroofd, maar deze vlakbij de HZ niet. Het lijkt of de Duitse bezetters in allerijl alles hebben achtergelaten, waardoor de bunker een kijkje geeft hoe het oorlogsleven was, 80 jaar terug. De eerste bunker, die vorige week al werd uitgegraven, gaf al heel veel inzicht over hoe het Duitse leger werkte. Maar deze tweede hospitaalbunker geeft nog veel meer prijs. Onder een dikke laag klei troffen onderzoekers een bunker aan die nog volledig intact was. We deden allerlei vondsten die in de haast zijn achtergelaten. En die brengen die mensen van toen wel heel dichtbij. Er staat een kachel met kolen, blikjes eten waar mogelijk cornetbief in zit. Maar ook deze flessen met van alles en nog wat. Je ziet de kurk er nog in. Het is waarschijnlijk melk van 80 jaar oud. En dat was niet alles, want bij een toegangsdeur deden ze een lugubere ontdekking. Ja, de deur, de zware gepantserde deur van deze kamer dan, die zat half dicht. En daar tussen die deur geklemd en de drempel steekt dan een laars uit. Nou, dan krijgen wij wel enge ideeën van, zit die voet er nog in of niet? Dus dat moeten we dadelijk bij het wassen met spanning maar onderzoeken. Alle spullen worden onderzocht en gaan daarna naar een depot. Of deze bunkers behouden blijven is onzeker. Daar buigt de gemeente zich later over. Het Zeeuws Heldenfonds, waarin de provincie, de Zeeuwse gemeente en het Oranje Fonds geld stoppen voor maatschappelijke projecten, is een succes. Dat concluderen alle betrokken partijen nu het fonds 5 jaar bestaat. Toch wil de provincie er niet een structureel fonds van maken, maar elk jaar opnieuw kijken of ze er geld voor beschikbaar willen stellen. Dat terwijl aanvragers juist meer zekerheid willen. Als je kijkt van hier hoe het was en hoe het nu is, ja, dat gun je iedereen en dat moet geen vraag zijn. Dat moet een vast gegeven zijn dat dat geld er moet zijn eigenlijk. Sandrina Dorst is bestuurslid van speeltuin De Speelkraal in Scherpenisse. 2 jaar geleden deed de stichting een aanvraag voor subsidie uit het Zeeuws Heldenfonds. En die kregen ze. De speeltuin kreeg een make-over, nieuwe toestellen en een heus buurthuisje. Ja, echt wel een grotere ontmoetingsplaats. Voorheen kwam hier bijna niemand, omdat het gewoon niet leuk was. En nu zie je zoveel ouders, maar ook grootouders of andere ouderen die eigenlijk helemaal niks met een speeltuin meer te maken hebben, zie je hierheen komen om voor de gezelligheid. Ja, een praatje, even het huis uit, even niet het eenzame gevoel hebben. Het heeft heel veel meer gebracht voor Scherpenisse. Dorst vindt dat de subsidie voor maatschappelijke projecten structureel zou moeten zijn, zodat ook nieuwe projecten de komende 4 jaar de zekerheid hebben dat ze een aanvraag kunnen indienen. Maar volgens provinciebestuurder Harry van der Maas kan dat niet. Het is een samenwerking tussen 13 gemeenten, de provincie en ook het Oranje Fonds. En wij hebben een samenwerkingsovereenkomst voor 2 jaar. En iedere keer verlengen we dat na 2 jaar. En dan natuurlijk voordat het afloopt evalueren we, gaan we verder. Nou, we zijn nu voor de 3e keer verder gegaan. Maar ik vind het wel belangrijk om steeds te evalueren en voldoet het. Want je moet ook het Heldenfonds niet zien als iets wat ieder jaar dus structureel uitgekeerd wordt. Het is eigenlijk iedere keer een eenmalige bijdrage om het project een zetje te geven. Ik zou zeggen dat het geen vraag is of dat geld er moet komen. Ik vind gewoon dat het er moet zijn voor iedereen. Als je ziet wat het ons heeft gebracht, maar ook hoe makkelijk het eigenlijk is gegaan, ja zeker, absoluut. Windmolenparken op zee bieden mogelijk grote kansen voor de natuur. Tussen de windmolens mag niet worden gevist en daardoor leven planten en dieren er in alle rust. Stichting De Rijke Noordzee probeert de natuur nog een handje te helpen met de aanleg van kunstmatige oesterriffen. En de Postcode Loterij op haar beurt helpt de stichting door een donatie van €2,6 miljoen. Rond 1900 waren er nog grote gebieden voor onze kust, waar natuurlijke oesterriffen voorkwamen. Vroeger waren er wel heel veel oesters, vooral in het noordelijk deel van de Noordzee. Grote velden, zo rond 1880. Er is een kaart waarop staat dat er een heel groot gebied bedekt was met oesters. Maar die zijn allemaal opgevist voor consumptie door Engelse en door Nederlandse vissers. Dat is de tijd dat de schepen gemotoriseerd werden, dus toen konden er meer oesters worden opgevist in een kortere tijd. Deze intensieve visserij had grote gevolgen voor het ecosysteem in de Noordzee. Die oesters verdwenen, maar niet alleen die oesters, ook aanhechtingsplaatsen voor andere soorten. Want die oesters hebben een schelp
En dan kunnen allerlei dieren zich op vestigen. Dus dat betekent dat er eigenlijk de biodiversiteit is achteruit gegaan. De rijke Noordzee wil daar graag verandering in brengen en is al jaren bezig met onderzoek. En daar zijn windparken uitermate geschikt voor. Er heerst namelijk bodemrust en bodemrust wil niks anders zeggen. Er mag niet over de bodem gevist worden. En dat is eigenlijk ook de start van het hele programma, die bodemrust. Oké, maar dan biedt het kansen voor de natuur. Er vinden momenteel verschillende onderzoeken plaats in een aantal windparken op de Noordzee, waaronder Borselen 1, 2 en 3. We plaatsen bijvoorbeeld oestertafels op de steenbestorting bij windmolens. Waarom op die steenbestorting? Op het zand. Dan kunnen ze onder het zand raken en dat willen we natuurlijk niet, want het zijn wel levende beesten. Die zetten we dus wat hoger neer. En dan hebben ze voldoende vers water waardoor ze dus kunnen groeien. En dat hebben we ook al gezien. De oesters die we daar plaatsen, die kunnen we terugvinden. En we hebben ook gezien dat ze zich voortplanten. Dus we vinden larven in het water. In de zomer produceren die oesters larven. En die platte oester die doet daarnaast ook aan broedzorg. Dus die houdt die larfjes eerst een tijdje in de schelp. Dat betekent dat de voortplanting in ieder geval goed gaat. Dat vinden we belangrijk, want dit moet een bank worden die zichzelf in stand houdt. De offshore-bedrijven die de windparken bouwen werken ook samen met de rijke Noordzee. En zijn volgens Groot blij met deze ontwikkeling. Zij zien ook dat op het moment dat je zo'n windmolenpark plaatst, dan breng je bij de bouw heb je wel wat schade. En als zij daarmee de natuur, door dit soort simpele ingrepen, de natuur kunnen versterken. En juist met zorgen dat er in die windparken weer natuur toegevoegd wordt. En dat we het weer laten floreren. Dat werkt bij aan de biodiversiteit en de Noordzeenatuur. Op meerdere plekken in Zeeland werd gisteren geld opgehaald om de slachtoffers van de zware aardbeving in Marokko te helpen. Onder meer hier in Terneuzen door het verkopen van Turkse pizza's. We hebben ongeveer 750 Turkse pizza's berekend. Dus, en we hebben ook drinken. En gaan alle opbrengsten nou naar het goede doel? Alles gaat naar het goede doel. Ik werk voor Scalda en we hebben veel studenten uit Marokko. En die hebben ook families soms die getroffen zijn nu. Dus die hoop ik hiermee dan toch een klein beetje te kunnen steunen. De actie in Terneuzen was in ieder geval een succes. Binnen een paar uur waren alle Turkse pizza's verkocht. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.